U heeft na de persconferentie alle gelegenheid voor meer foto's. Maar ik wil jullie nu allemaal vragen te gaan zitten. Ja, we beginnen gewoon met een kopje koffie, we eindigen met een lekkere borrel en dan is alles weer goed. Het moet groeien. Want onze jongeren kijken, die kent ze misschien niet. Even de hits nog eventjes. Ja, Rio. Hoe ging die ook alweer? Rio de Janeiro, Rio. Oh. En wat hadden we nog meer? Late at night, early in the morning light, you can feel them move. We hebben nog niet samen gezongen, maar daar heb ik helemaal geen hard hoofd in. Dat gaat gewoon, we pakken de draad weer op. En kunnen ze het nog? Ja, dat heb ik al eventjes beluisterd net in de kleedkamer hoor. Dat kunnen ze zeker nog. Ja? Ja, nee, die Karen heeft nog een strot van niet uit Tokio. En wat als ze nou tijdens Rio op het podium straks mot krijgen met elkaar? Nou, ik denk niet dat dat gebeurt. Nee, nou, als dat in Rio gebeurt is het nog het minst erg, want er komt zoveel vuurwerkvieren bij, dus dat is geen probleem, denk ik. Dat komt vanzelf. Wonen jullie ver uit elkaar? Nee, wij wonen 10 minuutjes uit elkaar.